is denk ik een lekker spul. Zeker. Oh, hey, een opdrachtje. Ja. Daar gaan we weer. Kijk eens even. Even. Ja, ik weet het. Oei, ik maak het Engels. Oei. High Schools Network. In NL. Beetje internationaal, hè? Ik heb een beetje Engels, maar Ik mag er ook heen. we hebben een bier. Grote soepkap. De nachtwacht. Nachtwacht. Ja, Doe nog wat, ja? spannend. Super. Sam, hè? Ik kan jet dat 30% van de studenten maximaal bielingen. En 12 de 4 studenten geen bijbaantje had. Maar dat kan later wel probleem veroorzaken. Daarnaast is de vakkenvuller nog steeds het meest populaire bijbaantje. Hey Mark. Hey Stuart. Bist du ook zo benieuwd hoe dat in Friesland gaat? Zeker, dan moet er maar een uitziekje. Dan maken we maar even onderzoek uit. Nou, hey, wat zin hè? Yo! Fiona, ben ik in Lauwert. Daar heb ik een afspraak met Eva. Eva is proper bij de nachtwacht. En ik weet net precies wat het inhoudt, maar daar komt Fiona achter. Zo, de staat al. Ze staat al klaar. Hey Eva. Hallo. Hey, ik ben maar. Hallo. Ik ga je toch eens proppen. Ja, dat klopt. Wat houdt het in? En dat houdt in dat ik mensen naar binnen in de club moet proppen met dit soort kaartjes. Ah. En daarmee krijg je korting. 2 voor de prijs van 1. Dan kun je ze snel naar binnen gaan. Ja, dat klopt. Ah, ja, dat is wel niet zo kort net. Ja, Zet mij in de dat klopt. Goed idee. Daar ben we dan even. Ja, klopt. Nu gaan we een biertje toppen. Dat doe ik ook wel eens. Oké, en mag ik Ja, je kan je jas uitdoen en die kan je daar neerleggen. Tomme meerwaaieren. Ik ga naar binnen. Weer bij de NHL. Dit had ik een afspraak. Een Mira. Maar die had net het beste doorgezocht om neer te wijzen. Nou, Joert ben we dus bij de NHL. Waar ging je Joert? Naar Mira. Mira die werkt bij het Innovatielab. Innovatielab, dat zei mij niks. Ik zit me gauw naar binnen, want ik heb geen idee. Goeie. Middag. Ik ben op zoek naar het Innovatielab. Ja. Mag Wat u kan ik vinden? rechts naast de koffiebar, Yes? door de deur heen, eerste trap omhoog. Oké, nou prima. Dankjewel. Alsjeblieft. Nou, dan moet het hier ergens wezen. Hi, Ja, goeiedag. Hoi, ik ben Sjoerd. ik ben Miran. Miran. Ja. Nou, waar je een afspraak? Ja, klopt. Ja. Kom binnen. Nou, super. Dankjewel. Hey Miran, ik heb begrepen dat je versteert Fries heel goed, maar dat praat het net. Ja. Dus dat zit in het Nederlands antwoordje. Klopt. Nou, dat versteer ik hartstikke best, dus Gelukkig. komt altijd goed. Ja. Hey, Innovatielab bij wij. Ja. En daar werken studeren. Wat doe je hier precies? Ik werk hier voor My Schools Network. En, Oké, en dat is? een internationale website Ja. waar leerlingen Engels kunnen leren. Oké, en hoe maken we dat zien? Een internationale website, die ben er heel vol. Ja, dit is een website waar scholen zich bij aan kunnen sluiten, van over de hele wereld. Ja. Vanuit de school kunnen zij gebruik maken van de website. Het is eigenlijk een online leergang Ja. voor Engels. En wat doen de bijen van de squal dan precies? Ze kunnen met elkaar chatten, dus berichtjes naar elkaar sturen. In het Engels natuurlijk, want anders kunnen ze elkaar niet verstaan. Ja, dat is ook een beetje het netwerk wat je dan krijgt. Ja, precies. Dan moeten ze wel, hè? Dan leren ze het beste Engels. Ja? En ze doen mee aan wedstrijden, waarmee ze ook prijzen kunnen winnen. Oké. Ja. Wie het beste idee heeft bijvoorbeeld. En ze doen mee aan projects. En dat zijn een soort van online werkstukken. Gooi je het glas. Dan doe je hem naar voren en direct weer naar achteren. Ah. Dan pak je deze. En dan schuim je het biertje af. Ja, dat ken ik beter, hè? En nu mag jij. Hoppa! Nou, Zo doen we het even. Maar wie had nou bier gestapt trouwens? ja. Hoe zit jullie die wedstrijd mee? Nou ja, ik moet deze kaartjes uitdelen. En die geef je aan mensen die langskomen lopen. En dan zeg je, hey, kom hier gezellig een drankje doen. En dan bied je ze de kaartjes aan voor 2 voor de prijs voor 1 van alle shotjes die we binnen hebben. En nou ja, dan hoop ik natuurlijk dat ze naar binnen gaan. En als ik iets heel geks mag maken, dieren zien die burgerij of... Nou, ik heb, er is ooit bij wijze van een soort van grapje een
Tinder date, of een date met mij verloot. Ja? Op Valentijnsdag. Oh, En, zie je zo. ja, en dat liep een beetje uit de hand, want er waren zo'n 1100 reacties op. 1100. Ja, door heel Nederland. En ja, dat is dus even schrikken, maar gelukkig weet niemand het meer. Het is al heel lang geleden. En nou ja, je bent natuurlijk student. Ja, Kist een beetje rondkomen van dit baantje. ja nou, ik leen een beetje, maar dit baantje helpt me wel echt om mijn boodschappen gewoon ook te kunnen betalen. En een beetje rond te komen. Oké. Ja. Nou, succes! Ik ga binnen even biertjes stappen. Ik maak dit al in de gang. Ja, Nou, doeg! hoi. Nou, dat zie ik dan. Moet ik al leren kaartjes delen. Zo. Deze kaartjes. Ik ben benieuwd of er iemand binnenkomt. Er zit natuurlijk nou wel een knappe jongen met. Hey, en nou ben je een student. Dan studeer je hier op school. En wat studeer je hier? Docent Engels. Sure, dat ben je wel. Ja. Vandaar. Maar nou ben je weer op school. En nou heeft je krijgt 8 uur een les gewoon. En dan maak je nog aan het werk. Dat is toch hartstikke gek om hier op school te blijven. Was net graag boeten de school door een werkje? Nee, dit is perfect. Dit sluit perfect aan bij mijn studie. En Ja. nou ja, mijn toekomstige beroep als docent Engels. Docent Engels. En nou Ja. ben je het in de praktijk? Ja. En hoe lang kost het nou? Precies een jaar deze week. Dus dat... Nou, gefeliciteerd. Ja, dankjewel. Ja. Ja. Hey, nou ja, ik wil wel graag eens even wat meer weten hoe dat er nou uitziet, My Schools Network. Want het heeft wel wat zijn, maar ik ben heel erg benieuwd. Nou, Mag ik ja. even Ja, Sjen? ik kan Zullen het we laten zien. Hier zie je verschillende projecten die ik heb gemaakt. Je is het ook maken? Ja. Zullen doen. Dat is onderdeel van de Academy course en dat is een nieuw onderdeel van de website. Oké. En daar gaan leerlingen naartoe om echt hun woordjes te verbeteren. Kunnen we eens een opdracht bezieken? Natuurlijk. Ik ben heel benieuwd. Doen we deze even. Dit is de moeilijkste die we nu hebben op dit moment. De moeilijkste. Ja, de moeilijkste. Dit was spannend. Ja, welk zou je willen doen? Welk onderdeel? Garden. Ik ben Garden. graag in mijn eigen tuin. De tuin. Ja. Oké. What part of the garden is this? Is dit een shed? Yes! Ja. Haha! Hier wat je mensen, ja? Nee? Ja, met. Ja, zwaar. Zwaar vrienden, kom op! Ja, ik had ook geen beuken. Kijk, mag wel naar binnen. Zo. Kijk eens. Succes. Ja, maar ze fietsen al je vat. Ze maar hierheen. Naar daarheen. Oh. Hello, darkness, my old friend. I've come to talk with you again. Hoe ging het? Ja, ik kom net zo best. Nou, misschien ben je beter in shortjes maken. Zullen we dat maar doen? Kom maar mee naar mijn bias. Best. Nou, wat vond je eigenlijk van die shots? Nou, ik vond hem heel lekker zoet. Ja, je haakt er wel in, hè? Ja, dat geloof ik wel. Maar we gaan nou shotjes maken. We gaan biertap. Ja. En we gaan meestal naar binnen tappen. Ja, Maar wat ja, was klopt. nou eigenlijk het leukst? Nou, ik vind het heel leuk om te proppen. Gewoon omdat je zoveel nieuwe mensen leert kennen. En mijn doel is dan ook om met iedereen een leuk grapje te maken. En zo loopt iedereen uiteindelijk voorbij met een lach. En daar word ik zelf ook heel blij van. Mooi zo. Nou, dat had ik zeker zien, Biddy. Ja. En ik wil je heel graag bedanken voor de leuke Janne. Ja, geen dank. Hey, wil ik ze nog, hè? Ja, bedankt. Ja, ik heb vooral geleerd hoe shotjes doet, hoe biertjes. En dan keek ik wel wat biertjes horen. Hey, Mark, Hey, jongen. Mark, gaan we naar de kroeg? Ja, jongen. Ga je mee? Wie kan nog een biertje nog, Yes, hè? we beginnen een biertje van. Kom Hey, op, joh. beste, hè? Kijk wat nog wat op, Sjen? Ja, ik kan je wel even laten zien waar ik normaal gesproken werk. Dus het lokaal hier, Dan het doen we dat. kantoor. Ja, Ja. dan lees ik de boel wel en dan ben ik wel heel benieuwd. Nou, hier Ja, maar werken we weer. dus met z'n Ja. allen. Oké, dit is een werkplek. Oké. Hier zitten we met z'n allen aan de tafel met de laptops erbij en zijn we bezig op de website. Ik zou op inrijden. Ja, pak Mag maar je door. Oh, lekker. Hey, ik vreeg me nog hier denk ik, hè. Dan ben je in de bijbaantje, je hebt de ballon op school en zo.
Hast je dat nodig om financieel rond te komen? Of krijg je dan misschien nog studiefinanciering? Ja, ik krijg nog studiefinanciering. Ja? En Oké. voor mij is dit baantje dus niet per se nodig om mijn studie te betalen. Net. Nee. Dit is Ik, gewoon om... Voor het plezier en voor mijn baan eigenlijk, voor mijn toekomst. Hey, ik denk dat ik een heel soort wel leerd heb vandaag. Ik hoop het. Ja, daar heeft een heel veel verteld, leuke dingen dus. En ik hoop dat mij aan nog wat helpen kan met mijn Engels, want ik hier 12 fouten. Dus, Ja, vooral bij MySkills Network aansluiten dus. ja, nou, ik zal dan, ik zal de 6 jaar 0 aanstaan, dan zit ik met die chatten. Chatten. Ja, nee, hey, hartstikke bedankt voor alles. En ik denk, nou, dan moeten wij die kant maar weer uit. Is goed? Ja. Mag ik daarheen of? Ja, die kant uit weer, ja. Klopt. Hey, nogmaals bedankt. Ja. En ik zou zeggen, werk ze nou, hè? Voor jou. Mag zo gezegd heel veel netten, maar Tadaa!